In de ijstijd had je geen chihuahuas. Nee, je had reuzenwolven. Groter dan een Duitse herder en sterker dan jouw gymleerkracht. Uitgestorven, Fuji, weg! Maar nu is hij terug. Wetenschappers hebben hem opnieuw tot leven gewekt. Geen grap, Reuzenwolf 2.0 bestaat weer. Welk dier zou jij eens willen zien in een van mijn video's? Laat het zeker weten in een reactie.